Ja, dan zit je in één keer hier al bij Nacht van Oranje. Nou, ik ben natuurlijk hier vaker geweest met de Johnny's. En ja, dit is altijd... Volgens mij is dit wel zo'n beetje het feest van Nederland als je het beschouwt. Duizenden mensen in het oranje, heen en weer springen, op en neer. De grote namen, ze staan er allemaal. Dus ik ben heel trots en blij dat ik hier vanavond ook tussen mag staan, ja. En de nieuwe single, heb je die al laten horen? Heb ik nog niet laten horen, want hij is nog niet klaar. Meen je niet? Nee. Ja, ik heb natuurlijk wel een nieuwe single gehad, maar ik ben nu weer met de nieuwe single bezig. Maar dat duurt nog eventjes hoor, want daar zit ik nou mee de studio in. Dus dan hebben we binnenkort Daalpop. Hier sta je tussen Jan Smit en Nick en Simon en daar staat tussen Welen en hoe heet het allemaal, Direct en al die hippe jongens allemaal daar op een popfestival. Ik sta op het Wansmaakpodium natuurlijk van Giel Belen. Ik word op de Bospodium gekroond door de koning van het enge bos, weet ik veel wat. Nijmeegse Vierdaagse Zomerfeest, vrijdagavond op de Waalkade, de Ronnie's Bizarre Familieshow. Voor degene die nog nooit bij de Nijmeegse Vierdaagse feest is geweest, dat is echt een must. Daar moet je echt bij zijn. En dat sluiten we dan even op vrijdagavond met live helemaal alle toeters en bellen. De hele avond op de Waalkade. Het gaat maar door. De kerstshows komen er weer aan. Dus ja, het is lekker, leuk. Zo Ronnie's. Dat vind ik toch heel leuk om even te vertellen. Vorige week heb ik een café geopend, de Heren van Ruisdaal. We werden gebeld, management werd gebeld. Zou Ronnie Ruisdaal misschien café willen openen, de Heren van Ruisdaal? Want dit wordt naar hem genoemd. In Veenendaal was het. Nou, we kennen de eigenaar, want we hebben er vaak gespeeld. Dus vorige week heb ik daar de Heren van Ruisdaal mogen openen met een optreden. En er hangt voor in het café hangt een heel groot doek van mij. Nou, ik denk, ja, wie kan dat nou zeggen? Weet je wel, dat zo'n café nou ja, geopend is, of genoemd is.